voor het dan te winnen. Het is nogal groot onderhoud dit. Ja, zeker, het is prachtig werk is dat. Wordt het weer mooi. Dit is niet zomaar waar. Nee, dit is een hele klus hoor, echt. Hoe lang is het geleden dat hier zeg maar voor het laatst geverfd is? Meen in 88 of zo. Nou, dat is nul tijd terug. Dat is een hele tijd geleden. Het werd ook tijd. Dat is er ook wel aan toe. Ja, zonder meer. En nu kun je ook zien het verschil wat geverfd is en wat niet geverfd is. Het knapt elke weg op, het wordt weer mooi. We gaan hem naar boven toe. Ja, ik ook. Oh, de ramen worden ook allemaal nog, hè? Ja, kijk, het is verrot, hè. Die is allemaal verrot, maar allemaal weer hersteld worden. Jan, wat weer een grandioos groot onderhoud aan de hervormde kerk. Ja. Ja, het is 28 jaar geleden dat de kerk zeg maar geschilderd is, het plafond. En toen ben je dus het plafond geschilderd door Dijsselhof. Ja. En nu is het weer hard nodig. De bladden zongen aan het plafond. Het was van onderaf niet te zien. Maar als je het echt kritisch ging bekijken, ja, dan was het keihard nodig dat er weer wat aan gebeurde. Maar zo erin staat, die stijgen erin staan, dat is gewoon geweldig. Dat doet mooi onderdoor. Hij kon hier gewoon rechtop blijven staan. Ja. Ideale werkhoogte. Super. Daar kun je ook weer winnen. Nou, echt wel. Ja, dat zijn gewoon klussen en die maak je gewoon once in a lifetime mee. Het zal niet weer gebeuren dat ik hem hier, denk ik, na zoveel jaren. Dat is heel lang geleden dat ze die. 88. Ja. Dus wij pakken de plafonds aan, de wanden worden weer gewit, de gevelkozijn, dan gaan ze weer schilderen. Waar ook al wat slechtere plekken in zaten, die worden weer gerepareerd. En we hebben de gordijnen er allemaal afgehaald, die zijn bij de stomerij op het moment. Dus die worden ook weer als nieuw, kunnen we die weer voorhangen, die zien er nog goed uit. Ja, en verder de rest, de stijgen staat en we zijn nu met de westkant bezig. De oostkant is al helemaal, hebben ze al gehad. En als de westkant nou gereed is, dat is weer over 3-4 dagen. Dan gaat de stijger naar de noordkant toe bij het orgel. Ja. En dan pakken ze dat deel aan. En als de stijger omgezet wordt, zijn de schilders boven het liturgisch centrum bezig met een rolstijger. Dan kunnen ze daarbij komen. Nou Koers, we staan nou op een plek in de kerk, daar sta je niet altijd. Daar ben ik nog nooit helemaal niet. Zo hoog. Maar het gaat mooi dacht ik, of niet? Gaat een stukje goed. Dus echt groot onderhoud aan de binnenkant van de kerk deze keer. Goed, zo gaat het goed. Ja. Met een stijger, zonder stijger lukt dat niet. Ze wilden eerst alles met een overwerken doen, maar dat lukt niet. Dit is een hele goede optie dit. Ja, heel goed. Maar als het nou lijkt, liggen jullie een mooie planning? Ja. Het eind februari moet klaar weer zijn. Het schilderwerk. Oké. We hebben nog een maand om alles schoon te maken. Oké. Gordijnen moeten er weer voor. Ze zitten allemaal in de wasserij. En dan kan er weer gekerkt worden hier? Dan kan er weer gekerkt worden. April. Oké, april. Ja, we zijn nog in de antenne, 3 maanden. En dan gaan we hier weer naartoe. Dit is een monumentaal pand, hè? Want de buitenkant is al helemaal klaar, hè? Ja, 4 jaar geleden hebben we de buitenkant groot onderhoud gehad. Schilderwerk. We hebben 2 jaar later hebben we de toren aangepakt. En de nokdakpannen, daar is lood onder gekomen. Hebben we toen helemaal nieuw gemaakt. Dus we hebben groot onderhoud buiten helemaal gehad. Behalve de goten. De goten, daar moet nog wat aan gebeuren. En een deel daarvan pakken wij ook nog dit jaar, zo het lijkt. Want de subsidiepot zit nog wat in, dus die kunnen we nog pakken. En dan is eind dit jaar is de subsidieregeling van 6 jaar ten einde. We zijn nu weer bezig om van 2017 tot en met 2023... de subsidie weer te regelen, dus voor de komende 6 jaar. Dat is bijna rond, er moet nog iets aan gebeuren. En dan hebben we dat weer vastgelegd voor de komende 6 jaar. Dus de instandhouding van de kerk, daar zijn we druk mee. En het is een rijksmonument. Ze zijn ook trots op deze kerk, want er zijn er niet zoveel van. Wat voor type kerk is dit? Het is een kruiskerk. Je ziet ook, het zijn 4 delen en die vallen in elkaar als een kruis. Aan de zuidkant zit de pastorie. En de rest van de 3 delen is dan het overige. En het is een architectonisch ontwerp. In de jaren 1834 hebben ze de kerk gebouwd. Ja, en die architect heeft gekozen voor een kruiskerk. De toren, daar is ook iets mee, hè? Die hangt erin, of niet? Of zeg ik dat goed?
Ja, de toren hangt eigenlijk in de constructie. Klopt, ja. Hele speciale constructie. Inderdaad. Zo te zien, de werkzaamheden die gaan hartstikke goed. En nou ja, we zien elkaar weer in april hier in de kerk. Ja, ja, goed zo. Ik hoop dat het allemaal goed verloopt. Het lijkt goed. We zitten volgens de planning. De opstart was even moeilijk. Maar zo het nu loopt, dat gaat fantastisch. En de schilder Dijsselaf ook, zijn personeel, die doet heel goed zijn best. We kunnen het goed zien. Ze vinden het ook een leuke klus. Het is bijzonder voor hun ook. Dus het is heel fijn.